Lees je snel, kom zo de bara sumana echte Christus van Bijbel. Openbaring 1 vers 1. Dat sorry kring voor Jezus Christus. Dus ik ga begi hem, voor sorry hem die nari dem sani die musu pasa is. Sorry kring van man. Want nou in de laatste ding, de opposor des met dat Christus geert ama geert sama jama geert. Ja, nou was man als Jezus. Dat vare ma anga man kruis. Van jou anga man aan kruis if je no shama. Ja, Jezus na alle kleur. Nee, misas maar dat het is op alle kleur. Je begrijpt? Dus de fullness dat de mij pot die uno. Maar de ubeti na maar is ala de jari, no man op een probleem. No man op een probleem, maar nu doe kostak aan het true, ja ane met een soort kleur hadden. Vare met uit. If you grow koson erop kwam. Dat je mij te hitak boy. Je actie man om hey, als je papa je van als je eruit joh. Je man te hitak a kleur die panen met uit. Je want shama toch. Je want je even geer samen, je want je sa. Je hebt hem net toch. Dus if je hebt wat kounu, stel je no shama in een safama